De titelsong van het album is Ik zal er altijd voor je zijn. Het gaat over mijn moeder, die nu een dikke 10 jaar Alzheimer heeft. En 2 jaar geleden heb ik dat liedje geschreven. Toen had ik eigenlijk nog contact met haar. Dus dan hadden we echt nog... dan kreeg ik nog antwoord op mijn vragen. Of dan had ik nog... Ja, dan voelde ze nog wel wat. Nu is dat alweer heel wat minder. Maar wat ik toen die periode met haar meemaakte, heb ik proberen te beschrijven in dat liedje. Alzheimer Liga in België. Ik weet niet of we hebben in Nederland is er ook zoiets, denk ik, stichting, Alzheimer Stichting of zoiets. Ik wil vooral aandacht vragen voor de Liga. Het is zo... platen verkopen. Je kan niet zeggen van ik schenk al de winsten aan. Want die verkopen, ik hoop dat we geluk hebben, maar die zijn meestal niet meer zo. Vroeger kon dat nog wel. Dus wat wij vooral willen, is aandacht voor de Liga vragen. Dus door dit liedje gewoon aandacht voor de Liga. En dat mensen weten waar ze ook terecht kunnen. Want in het begin, als je te maken hebt met iemand die dementeert, dan zit je met honderden vragen. En dan er komt zoveel op je af. En ja, dat is bijna niet menselijk. En bij de Liga, bij ons in België tenminste, daar krijg je antwoorden op al die vragen. In het begin weet je dan hoor je van, het is vooral het verhaaltje in het begin van, ze gaat in een rolstoel terechtkomen, ze gaat incontinent worden, ze gaat niet meer kunnen praten, het slikken gaat moeilijk worden. En denk je van, nee, bij ons is dat niet zo, weet je wel, van mijn moeder, dat gaat echt niet gebeuren. Tot je dan één voor één al die stapjes. Ja, dan denk je wel eens terug aan die gesprekken die je toen had. Wat komt? En ook dat mijn vader, die leefde toen nog, zei van goed voor jezelf zorgen en hulp genoeg vragen. Want het gaat heel erg zwaar worden. Want diegene die dementeert, die weten het niet. Maar het zijn de mensen eromheen die het heel erg nodig hebben.